Het was een drukke boel in de binnenstad afgelopen zaterdag. De popronde deed Dordrecht aan. Zo'n 25 talentvolle upcoming Nederlandse bands speelden op verschillende locaties in Dordrecht. Ze bereiken een breed publiek, variërend van een bruin café tot een bibliotheekzaal. Een uitgebreid verslag is vanavond te zien in Dit Weekend in Dordt.